tegenaan. Voluit opdracht. Goed, goed puntje eens. Ja, terug. Brek! Dat kan! Stop! Nee, dat helpt. Nee, die kan zo. Jockey, was voor. Ja, Marie! Ik kan niet elke bal breken. Oh, werk! Werk! Kom nou! Kom maar! Junior van Olo! Wat dan? Ze maakt wel een beetje van de alles is nog de eerste helft gedaan is met die wow! Boston, come on! Kotse, kom nader en hou bij. Speel hier! Olij erin! Wel dan, Aki! Tackle! Gwen, Dianu, Farita! Dianu! Maar dan kom met de grote! Messenger!